Kuli. Sasa de mangba taki. Ateras jasa da. Teras ja. Kanari da. Kanari. Ito. Kanari da. Kanari da. Kanari. Afesifu goroni to. Kanari. Hoof plus totnes. Abas scheiding. Ja, sifte. Guda be si. Seten juno. Seten ben tuyari juno. Ja toch. Noma shiri le korone aksi furu. Seten. Seten. Ja toch. Seten. Ja toch. Ja maar. Daarom heb ik we doen alles aan gewoon stapvoet, maar we nou zoeken vertraag. We zoeken alles aan stapvoet, maar uiteindelijk onder andere moet een presie. Snap je toch? Als hij moet zitten, de heeft door rechtstreeks onder elk president zijn konst doen. Als hij noemt die fusma, als hij naar corona, maar alle president zijn konst doen, maak je opdracht via een bestuurlijke voor een city. Dat na zijn moet zitten, voor no lasting. Dan heb je ook de dijk. Meer taka dijk als we adin abba dijk minus sabi. Maar look nou, de attractie de om organiseren. Ja toch, de futakasa de als we adin amarabasi. Dat is het een systeem gewoon per orban vergadering voor na corona en gaan de man view. Of je tegen regering gewoon dat zeggen kesa. Iemand wordt takwan besluit en we tekenen of zo doen de WK corona. Amma zit toch man WK corona. Ja toch, wat passief corona. Ja toch. Mi want graag dat accepteren. Omdat mijn business voor corona toch. Dat accepteren mijn business je allemaal voor corona toch. Ja toch. De gasten zou komen, de toeristen. Hoe kan ik business toch. Trama abe olie, trama ben kui, trama sapatia, trama bana, trama kronto, trama watrak pronto. Ja toch. Waarom op den business toch man. En te man kon de mijn serie toch man. Dat toilet de. Jij serie, walo sanedu, rit sanedu. Ja toch. Met corona aben toch man. Ja. Nap dat de man bouwen toch doet toch man. Maar me kan zetten toch. Ja toch, Chan innocent toch man. Chan is refie toch man. Chan is eigenlijk alla fasi isoro gewoon taki. Lek vriendje is zo Chan. Ja toch, asansi bem doet toch. Ja toch. Daarom heb ik met maar taki. Atu dat wo puren de wo tapu presang pe. Te aleko manen nati. Ja toch, wan asumarak na puto. Ugo dape, luka duko. Eto, adok na dape, ante tu ex, maluko lang akba poti. Isabito. Nalik fa anton pa ben barboter sa takwelen, ama alufera project no pota bot ete efi sabino duen. Tabota arki. Alexo, chan, die economic de manakabot. Water kan yo duen tok, omdat water kan na hatje stad. Tres serf mi wakadape, smoy. Maar ja zo. Dat zo kan zetten in een systeem toch, maar en dat is unowa niet toch, unowa met corona draait toch. Unowa met corona abien drive. Maar Simon, zitten juno. Zitten juno. Ja, somo de wan basis man, Simons. Ja, somo a presi pepching replay man. Ja, so unoma pot zwembad, maar ja, somo abi ala sanilik fa amude. Ja toch, wis alle ekonoma mane longo chibiri op gwin wagi, sabi toch? Ja toch. Zitten Zitten. Ero, Daisy, Zitten. Sabi toch, Zitten. Asa na een principe de ma investeer, de ma purusma, maar een principe money o meki, useta presi, meka presi drai, mek alama sang, odeta pa blok, ke mek de money. Ja, zie steti dape, kijk, zie steti. Dus afhankelijk je de gegarandeerd. Dus de stede pa blok ja ina freeze you notiwan na internationale camera. Maar mek de man zeta sane. Dat na eentje uno a coroni. Twee, de stadlo sher gebo, luken nape. Shen nape? Jen? Luken nape, jen? A stadlo sher gebo of coroni, jen? De regering, die go onderzoek alle sanizang sananga stadlo sher gebo of coroni. Dat gemeenschap is sabi, dat een rokolik va, we zitten samen, am draai, want Adina veste ook toe.
te ja so draai, na let tape walo gasten otang. Ja toch, is er sabi toch? Dus, een compleet pakket u abi gas systeem. Een compleet pakket gas systeem. To wo da beroep tap dat no man compleet leki uwan animo roko nee. Uwan animo roko. Uwan me asan mustu. Asan adu asan mustu. Sumo kisa roko. Meka di waman di no di waman di okon suku fulanti. Meka di waman di roko hun fe moni da asan seti. Tata den san so wani na kondre no de simons. Uwan san mam ko suku roko vuwa me kobo. Logo ja so. A festen fu koroni ra festen. Pe dadelijk Pasen, de altijd ja zo, in een parkeerplaats. Paasvakantie ja se druk tumsi. Dat if ja zo e draai. Asana wa moni ara, ano khu wa moni. A animers abaroko ja zo. A animers ap sowieso taka me komoni nang systeem. Je bent koppel ke luister dit. A animers aroko ja zo sowieso me komoni nang systeem. Want if you bilugo ja zo taki amano duen water pas wan luku ja so te ale fa do luku ja so e oro water sita. Ja to, dus luku pe ataras okong, luku pe ataras okong. Ma ja so ye sita ki te ale fa de oro water da luku atrapu je ja so atrapu. Atrapu sita, atrapu je sita. Dus ala den sani sina sandi wo actie regering, nieuwe audiëntie, pusabi. Dat bepaalde ami Morocco sango in koroni sango poko parangat bepaalde money, biji money, na den die moet tekenen voor die CVMB voor. Maar politiek na watra so sani, if via politiek hasan is o onderzoek wan na koroni, ya no man de fa partij via pito. Ja so no man de via pito. Ja no man de via pito. Ja so no man de via pito. Ja saf koroni to. Daarom ik atori van zwembad dat pena bonsi toch. Go onderzoek fasanati de in elkaar. If nou go onderzoek, we dan me graveren. A zwembad tori, san bouw olanga dape. Go onderzoek jere, sana model jere. Hey Dela, de mij pa heeft kom pip me toch man. Yo ap yo kis probleem nga meer want mijn telefoontje kom. Madrid telefoon jere. Yo kis probleem nga meer. Zeg weer. If je telefoon naar internet in omkong. Want ik ben live. Ik ben live hoor. Ja, we doen live, we nou hier next, no de. Ja, zo moet zitten. Ja, moet zitten. Ja, toch. Simons, je noemt te lang afzetten, zitten. Zitten. Ja, toch. Simons, im zitten toch. Look at Colin Simons. Im zitten model Simons, im zitten corone. Ja, toch. Dat sani man. Hoe na sano ko $1 million. Zet sani me kasani de draju no man. Sabi toch man. Met de man zit sani me kasan draju no man. Me kumek money man. Asana jasa investeren in food. De life ik ba. Me tere malo sherko bau. Baka jasa lo sherko bau mu meki. Mi soru waka ushida. Mi de life era, mi de life en direct. Baka jaso wakapasi lo sherko bo mumeki tawogona te principe e harmony konja district. Sabi to? Mikis wa international brother mi ana toler mi chumoro na telefoon. Maar isap deret mi grani to. Oh, on go fout. De la sonis ka isa live. Ito pa kamera din. De baka de maitris. A camera. Yan ang amat pa sa kamera din bro. Abro ko. O ataro me kai adesso. Ay. Tekan